Welkom bij een pakje. In vreemd vast al troep dat ik nou bij de KNW ga. Wing Raider First Edition. Ik ga hem op een kop dat je kent, shield by the way, voor 4 euro. Dat wie voordat ik naar de kaarten, of de voornemen naar de kaarten toen in de set. Dan hebben we de kaart natuurlijk nog voor 64 of 74. Shield op market kost de eerste iets van 120. Reden dat ik hem kost ha is omdat er een bepaalde raiddraad per kaart in zit die best wel duur aan is. Tribute Lane geloof ik, die staat op 20 per stuk. Die is maar ja, voor wat raiddraad speel je wordt. Het is hetzelfde met Blackwing. Chris de Crack of the Dawn is extreem duur voor die reden. Maar ja, de master haast de dek speel je wordt. En de Shayforce zit die in, die spelen wordt in die noob combo met voorstreeks en wijstreeks. Ik ben zelf naar voorstreeks naar morgen dus. Phantom Knight Wing, zet ik Phantom Knight kaarten. Rijk Gloves. Soebabbet, general. Crane. Gem Knight Pearl. Singing Lanius. Ik ben ook wel beroep in je kopen, ook niet in combo. Lastreeks. Phantom Knight Swords, rare, leuke kaartje. En Rank Up Magic Soul Shayforce. Dit is degene waar ik doe hier, de super. Ik ben mezelf ook nog, dus ik ben hartstikke blij mee. Kaart zit op iets van 8. Dus als we 4 van die dingen pool, dan ben je er al. Het is gewoon een super in deze set, maar ja, als je bent net met de vriend. Want het is first en in goede staat. Michael gaat een wereldkaf en Boltana All-Star, dat gaat een goed bedeeld opdracht loopt. Verbind zelfs. Koude handed. Raidraptor Nest. Dealbak Nest. Kennelijk Super Quantal zit hier in. Wings. Nog een Pearl. Spear. En een Secret. Nee. Is het een Secret? Ja, Secret Breaksword. Als dit een van de 2 secrets in de box is, dan is het net zo'n goede secret. Breaksword op dit moment is die op iets van 2 euro of zo. Dus dat is net heel denderend. Ik geloof ook net dat er een dure secret in de box zit. Ja, misschien een ghost of zo. Ik had dus een bos meer gekocht om de dure super. En volgens mij een ultra die hier alleen is. Sharp Lane is. Dat is net een goede Fuzzy. Master Key Beetle. En bestij. Die negate trouwens. Red Gloves, dan Super Quantal kaartje, boeit naar in. Nog een Raidraptor Nest. Dark Rebellion XC's, wel leuk om te hebben. En een Ultra in Super Quantal Magnum Liner. Die naam is gewoon al net het one. Ja, ik zet maar eens in een bril op, want het is mooi. Very nice. Maar wel een beetje ook zitten, maar ja, ik maak natuurlijk echt de bot leid op de pauper nu, want de pauper in deze set is wat duur is. Raidraptor Readiness, Verbindicialis, Bottomless, Straphole, Mimicry alleen is van wie die net duur is gekomen, dus zo net. Dealbak Nest, nog een Phantom Knight kaart, die net spelen we het Revolution Falcon, Swallow's Nest, wel een leuke kaart trouwens om te hebben. XIZ Reborn, dat is net zo'n beste super. Net de super die we zien in ieder geval. Ik hoop gewoon op een product van die Soul Shayforce en die verkeerde kennen, zodat ik betrapt op deze box gaan dat de rest al die een beetje oer is. Misschien al een Raidraptor core verkeepje of zo. Call of the Haunted, Cardigan, Vanishing Lanius, Jenna Pearl, Phantom Knight, Super Quantal Pool, Bottomless, Magna Carrier, volgens mij is die wat wurg binnen net. Die rank 2 is in ieder geval wat wurg die het spel trouwens popt. Ik kom even net op een naam. En een Super Silent Boots. Honestly, 40 van zo'n box first ad is net heel raar. En wat ik zei, de eerste op market zit op iets van 120 in Engels. Er staat natuurlijk nergens voor, dit hier geeft me even maar ik denk dat als een Nova 64 te keer op 60 als een wil krijgen hier is. Een rode poep, Master Key Beetle, Astral Force, Baba, Crane, Bootjin, Amaterasu, een Speer en een Aeroboros, de oren Super Quantal die niks wurdig is. Ik ben een Super Quantal deck op mijn plaats zitten. Wat enkel ik gewoon had, maar dat kan we ja, dat kan bij al zeggen.
fusielinies. Zelfs, rechtstreeks, Kerrigan, Mimicry, Cries Every Time. Gaga Cowboy, altijd leuk Gaga voor game. En een Silent Honor Arc. Leuke super had trouwens. Ik wil net ook nog een andere Arc hier. Net als hem ooit nog weer spelen, maar ja. Dat hij in elkaar doet, waarom zeg je? Ik zit trouwens net tussen te filmen, dat klopt. Raidraptor Nest, Keybeetle, MST, hier heeft wel een poop, the fuck. Rank up Magic Doom Double Force, geen idee. En een Secret Diamond Crab King. Nou, als dit de 2 secrets uit de box binnen jongens, dan weet ik niet. Maar dat, volgens mij is dat mijlkoor een dikke 3 euro of zo. Of er zit niet die meer secrets in een box. Ik geloof van net, van we zien gewoon 2 in de box. Er zit gewoon een set met een foil in elke pack, zie je het al. Maar Phantom Knights, Kerrigan, Magna, Singing, niks, dikke vette niks. De euro Magna ding. En een Super Quantum Green Layer. Ken deze box uit jongens? 2 packs en dan ben we op een helder. Ik moest eigenlijk even in mijn berekening moet ik gewoon eigenlijk 4 keer die Soulshade voorspoelen en dan ben je er wel uit. Vanishing Lanius, Raidraptor, Steen, Needlebug Nest, Kal uit de hand, nog een Rota, kan genoeg Rota is in ieder geval. De Phantom Knights of Cloven Helm, Raidraptor Kal, een mooie ultra trouwens, ik denk dat het net een pilwerg is. Special on Raidraptor uit Hand of Deck. Let's go. We zitten bijna op 10 minuten, dus ik maak je trouwens herinneren om de Kain te supporten. Support Kain, hashtag support Kain. Vooral in corona. Astral, poep. Rutte van hetzelfde. Crane deck voor de win. Nog zo'n super quantum ding en nog een super quantum ding. Zie je jongens, super quantum hardworst. Ik ga. En ik ben net zo'n dik opletter als mij ook. Let's go. Dus al die spel waar we jaren zien gaan. Vreemd je echt al welke leentjes nou de dure is. En nog zo'n ding. Ik eigenlijk al verwacht om bij deze tier een higher rarity hoe heet het te zien. Want een van de leentjes zal wel ultra wezen of zo. Want anders had ik geen reden dat dat ding minimaal 20 kost maakt per stuk. Sowieso geen reden. Maar ik ben er nou op de helft van de box. Dus misschien komen we nog zien. Ik hoop nog steeds op meer van de Soulshade Forces. Die common lanius, dus die pool ik best wel vaak, dus dat zijn we net wezen. Harpist. Ja, ik zet hier harpies in en ik zie het reborn. Like, subscribe, notification bell, Patreon, sponsors en zo. Even. Bij een Soulshade Force. Dat is echt waar de guild uitkomen, maar jongens. De Soulshade Forces. Ik denk echt dat er maar 2 secrets in de box zitten en dat we die nou al gewoon hebben. Ik denk dat terug in het tier dat die bereiksoort Most Wanted kaart die in de box. Dan heb je de alweer sprint van bereiksoort van alle Phantom Knights eigenlijk. Ik kan er net een Fogblade zien trouwens. Een Gaga Cowboy en een Super Icarus Attack. Hallo. En dan nog maar iemand die het heet zei. Dus ik hoor de opvulling tussen Tijgstro. Maar het is een mooi dikke bende van hier. Even zien, wat gaat we hier? Raidraptor, Raidinus, een nest en dat soort dingen. En nog een dog. En nog een Soulshade Force. Dat is 2 Soulshade Force. We waren nog in een hammer. Ik heb. Oh, dat is naar de bedoeling. My bad. Oh, ja, ze kregen een filmpje wel vol. Wil je me ik een camera stand keepje? Nou, show me pick. Nou, ik goed. Oh, excuses, spiel. Ik gebruik de verkeerde terminologie. Dus natuurlijk bij een minuut in het filmpje bij voorbij gewoon
vies goed. Ik moet straks de set nog maar even terug zien op market zien wat burg is en wat nee. Ik weet in ieder geval dat de Solskjaer Forces ergens in de 8 tot 10 zetten, dus dat is goed. Joep. En ik ga naar wereldrood uit, dus dat is wel nog gek is. En bij Sam rank up ding en een red layer. Ik denk dat die ik nog wat burg is. Van wie had hem in je print gehad? Of die had een tegen print gehad, zo best kennen trouwens. Ik kan me heugen dat Michael ze toen opzag had en dat ik daarvan schrok dat hij redelijk duur wien. Ik vreemd me eigenlijk al die in Raid Raptor Exige zit, die weet je wat die Big Boss Monster. Ik hoef die namen naar te kennen om te weten dat er 2400 en unaffected is. En voornamelijk special Butter Awaken the Dragon. Ja, Cowboy en een Raid Raptor Necro Vulture. Ga ik nog niet zien, het is een super X-Manus opzieken, misschien is er nog wat burg. Iedereen in die het belang had bij een compleet Phantom Knight decor zonder vakblade. Bij hem niet. Nog meer Raid Raptors. Cranes. En bij een Silent Boots. Kennen wij dat vakblade omdat die een secret ding is. Deze set is al lekker, ga ik dat wel zeker dat het al poelt uit de box. Dan zou dit een misset is een training zitten, maar het zit wel net zo gelukkig wezen. Nog een Harpy Harvest en we zijn Super Quantum ding. Ik ga je aan een heel stapel kaarten waarvan ik begon en weer welke nog. Dat nou dat 2 Solskjaer voor, stel het is tussen 8 en 10 per stuk, dan ga ik nog steeds min 10. Dan ga ik er nog komen zonder het op te filmen. Maar het blijft ga ik nog zo'n ding, want die ben waarschijnlijk hyper makkelijk te verkeven. Zelfs in deze tier. Dit werd beter uit de kooltje verkeven. Booby Trap E. Discard a card, set a continuous trap card from your hand or grave to your field. Zo. Laatste vrije packs. Ik zou even een hoekje box daar in de camera hoek zetten. Want ja, je wil natuurlijk me en kaartjes. Ja. Dit is waar je hem voor abonneerd bent. Like, subscribe. Raid Raptor. Ik heb meer spel van Simo. Ja, dat wat doet Simo? Ja, die is hyper intens altijd. Dat ken ik net. De Phantom Knights of Fragile Armor. Deze kaart is een token maar. Dit is echt een beestachtig mooi ding. Hij wordt net spelen in je deck en dat is omdat er kaak is, maar hij is wel echt mooi. Beautiful. Love to see good artwork. En dit is beter unpacked, dacht ik, dan de set met de golden Elderlake spul erin. Omdat die set nog niet doet is je. Haha. Hier naar de laatste pack. Gang voor de cash, dan maar een bosje. Nog zo'n blue magna ding en een Raid Raptor Tribute Lanius. Dus wel een ultra. Dit ding staat op een goed GameStop market op 20. Ik denk dat ik op de cape geen aanbieden van euro of 10 dan kan de box van mij in ieder geval uit. Ook een maar kwijt. Ik heb een goede market status, dus daar zit net aan lezen. Die plus die Solskjaer Forces denk ik dat ik er wel ben. Het is een beetje hoe voller dat ik 2 Tribute Lanius kan vreden. Want ja, wat ik zei, de eerste staat op 20, dus je moet al een dikke liefhebber voor de deckwijze had je zo'n soort yield ervoor in mijn eigen. Maar dus wel een ultra. Elkaar locatie. En nog een hypotrap. Pruttel leuke kaartjes, dat mag ik voorop stellen. We zijn er nou wat rennen helaas. Ik begin even rekenen. 2 Solskjaer Forces. De Getting het in en wil een playset van dit cape wonen. En dan komt het eigenlijk bij ikzelf ik nog in nodig. Maar ik denk wel dat ik voor cape, want in de tussentijd kan ik hem op proxy. Dus Pieter komt het hier al totaal uit en heel wel geen toernooien. En ik ga donkerbruin vermoeden dat er nog eens een keer een 10 reprint gaat worden van deze kaart. En dan is er gewoon echt niks meer voor. Dus ik ga gewoon lekker op market huffen tussen het 10 en 4 bedragen. De Tribute Lane is de kaart die het juist is in de set. Die staat op 20. De Secret is met vergeleken met dat naar het volle burg.
Laten we zeggen dat dit plus die Soul Shave Forces ongeveer 40 mijl komen opbrengen. Dus dan zou de box uit kennen. Dit ding, geen idee, Necrovulture. Ik zet hem op ik denk dat het volle burg is. Super Quantal Red Layer. Ik denk nog een €1. Geen idee. Het wordt nog wel spelen in Warrior, Jank, Turbo Low. Misschien ga ik ook ja, natuurlijk, maar ik heb €1. Onder 2 secrets, een OG Breaksword en Diamond Crab King. Deze had van mij wel meerdere reprints gewoon, dus die zijn echt net een zaak doorwezen. Deze meestal wordt van OG nog wel wat betalen voor degene die het PIM spelen willen. Dat zou je dit herkennen. Misschien een €1. Al met al ken het uit ja, want die hadden ik nog een onberichtelijke dikke stapel comments. En wordt het troep, dus het zou kennen dat ik daar nog wat van verkeerd. Dit hier dan pijsje weer. We beginnen net in de min, ben ik vrij zeker van, maar we beginnen net dik in de plus. Het kan misschien uit, het kan misschien een beetje mooi uit, max 10 wint. Zal er heel raar in. Ik wil jullie bedanken voor het zien. En wil je meer van dit soort filmpjes zien, like, subscribe en laat ik vooral even een comment van wat we misschien in het volgende filmpje zien willen. Wil je hem dat filmpje zien met die golden boy erin en de outlets-kaart? Of ga je hem toch liever over de oude jank? Tot de volgende keer.